Merhaba oksijenlerim, kanalıma hoş geldiniz. Bugünkü konuğumuzun ismi Mika Benschop. Kendisini de az sonra göreceğiz. Mika ne gibi çalışmalar yaptığını bize anlatacak. Ja, Mika. Hallo, Delia. Hallo. Ja, jij woont en je werkt in je atelier. Ja. En ja, we zijn eigenlijk wel benieuwd naar jouw werken. Wat kun je ons vertellen over je werken? Ik ben dus heel veel met transfers bezig. Dat is nog steeds wat mij boeit. Dat ik dus een beeld, en dat zijn vaak fotobeelden, dat ik die dus dan transformeer op een stuk textiel. Of in dit geval op een veer, dat is mijn moeder. Wat betekent het woord transfer voor jou dan? Het overbrengen. Oké. Ja. En ook wat bij mijn werk ook iedere keer eigenlijk terugkomt, daar ben ik me iedere keer weer meer van bewust, is een afdruk. Een afdruk van iets wat geweest is, wat je weer in deze tijd wil plaatsen. Een herinnering is natuurlijk geweest, dus hoe kun je nou een herinnering weer nu verplaatsen? En dan, dat kan dus dan middels zo'n transfer en dan in het nu op een materiaal van nu, een materiaal wat ik dan heb. Maar dat je dus eigenlijk dat wil terughalen van vroeger, die herinnering. Ik ben toch nog steeds heel erg bezig met herinneringen. Heeft heel sterk mee te maken met mijn ouderlijk huis, met mijn moeder. Mijn moeder was een vondelinge. En we hebben nooit, dus haar eerste 10 jaar weten we nog steeds niet. Want we hebben toen dus dat allemaal uitgezocht. Maar mijn moeder is gewoon eigenlijk ook mijn muze, wat iedere keer terugkomt. Dat kindje, dat babytje wat toen daar achtergelaten is. Ja, Mieke, je maakt ook schilderijen, hè? Ik zie op jouw achtergrond ook prachtige muren. Heb jij dat zelf gemaakt? Of? Ja, ik had in mijn vorige huis had ik dus niet, dat voelde niet goed in de woonkamer. Dus toen ik hier kwam wonen had ik meteen yes. Ik kan op deze muren dat wel kwijt. En dan heb ik altijd graag gewild, een heel groot portret. Het liefst nog groter, maar ja, daar is dit huis leent zich daar niet voor. Echt zo'n oud pand, weet je, met hoge plafonds. Dat zou natuurlijk helemaal mooi zijn. En ik ben heel gauw van veranderingen. Dan wil ik weer andere dingen maken. Ook muren, want ik bewerk ook altijd muren. Maar deze is al vanaf 2013 en het verveelt me nog niet. Maar van wie is dat portret eigenlijk? Ik heb toen een plaatje kwam ik tegen en dat inspireerde mij. Dus dat heb ik dan gebruikt, maar het is niemand in het bijzonder. Maar wel dus met waar ik heel erg ook wil uitdrukken met een beetje een dromerige, in zichzelf gekeerde blik. En die kleuren, hè? Want het zijn al aardekleuren. Hoe kies jij je kleuren? Is dat intuïtief? Of? Ja, ik noem het verstorven kleuren. Als je dus echt, ik noem maar wat op knalrood hebt en je zou daar dus iets van donkerbruin bij doen, hè, dat het dus echt zo'n oude kleur wordt. Ja. Dat is waar ik van hou. Maar dat is dus ook wat ik dus niet bewust kies. Dat is ook in mijn werk ook altijd eigenlijk intuïtief. Maar je hebt daar achter jou heb je ook een beeld zonder gezicht. Ja. En dan heb ik dus de tekst, een beeld, een sluier, een afdruk. Want dat is ook net zo'n frase wat ook iedere keer terugkomt. Ja, en dat is dus ook weer dit. Hè. Het is dus weer een afdruk, maar het gezicht is er niet. Maar ergens ook wel weer wel, want daarboven heel vaak. Ja, net, ja, of je dan ook weer iemand of iets terug wilt halen. Of juist daar weer bij wil komen. Hè, iets van vroeger, of wat het ook is. Wat jij net zei, je bent een dichter. Nee, ik ben geen dichter. Nee. Poëtisch beeld is het eigenlijk. Je wilt het aanraken, maar het kan niet meer. Dat heb je mooi verwoord, zo ja. Ik weet ook dat jij boekjes maakt. Kun jij een aantal boekjes laten zien aan ons? Nou, je het over boekjes hebt, zoals dit. Dit heb ik nog op de kunstacademie. Dat vind ik nog steeds bijzonder. Dat ik heb dus helemaal bewerkt. Zodat iedere papier. En dit is al heel oud, maar het voelt voor mij nog steeds goed. Hoe heb je dat gemaakt? Ik zie wel echt bladzijden die heel erg stevig uitzien. Maar... Ja, dat heb ik. Ik hou er ook van. Kijk, hier het komt ook, was toen ook al met teksten bezig. Inderdaad, ja. Tijd, licht, de kern. Dit leven een doolhof. Het voelt als in een film. Ik verlies mij in een spiegel. Nu. Ik zie een figuur, een raadsel. Binnen in mij de kern. Stil. Geef mij de tijd. Ik voel me licht. Dit, je had het over dat materiaal. Dit heb ik dus, want ik hou ook van om te experimenteren met materialen wat niet voor de hand ligt.
dat ik dit dus met bijts. Oh ja, ja. Maar omdat dus bijts, Mhm. dat heeft ook dan die, dat vind ik van die vergankelijke kleuren. Oh ja. Hè, dat bruine, ik heb dat gewoon ook, ik wist helemaal niet of dat ging werken met dat bijts, maar het werkte dus. Ja, ik het weet is, bij God ook niet meer wat voor bijts hoor, want dat Oké, is dus ja. ook iets, hè. Ja. Dan zou je denken dat moet je opschrijven. Ja, Maar- eigenlijk. Ja. Ja, maar dat heb ik dus, nee, want ik vind dat ook, Ja. ik wil niet dat het gelikt wordt of zo, hè, dat Oh, ja. je dat iets gaat gebruiken alleen omdat je weet hoe je het moet doen. Het moet geen kunstje worden. of Precies, zoiets. ik kon niet op het Ja, woord, dank ja, je wel, Deria. ja. Maar die veren komen inderdaad ook weer terug en dit zijn lege veren, maar ik heb hier dus een voorbeeld, wat ik dus net ook al, Oh ja, ja. transfer, dus, en die is een beetje mislukt, maar nog vind ik hem mooi. Ja, zeker. Dat is mijn moeder. Ja. Maar ik heb dan, kijk hier, deze. Mhm. Dat zijn dan Oh, ja, kindjes, wat ik ook met transfer heb gedaan. Ja. En hier dan ook. Dit ben ik als een klein meisje. Toen ik Oh, niet ja, als ja. klein meisje was, ik een Ja. klein meisje. Ja. Ja, maar dat is inderdaad daar, dat is nou ook iets, dus die witte veren dat ik dan daar dus mee bezig ben. En dan als je dan afvraagt waarom die veren, ja dat is dus iets wat ik intuïtief zoek, dus Ja. niet bedenk. Nee, dat precies. is gewoon dan Ja. die veren. En dan komen al die kennis, zeg maar, die je dan hebt, die breng je dan samen in je transfers. Ja, de transfer is dan een onderdeel, Ja. ja, daarvan. Je Ja. vertelde net over de bronzen beelden. Ja, ik heb dus ook 1 jaar brons gedaan. En dit, dat is dan in brons, dus dat teken komt op ieder keer. Maar ik zag het ook aan de wand daar net. Die wilde ik ook vragen. Dan heb ik ook van die tekens gezien. Oh ja, ja, ik was bezig met portretten en dat wilde ik abstraheren. Ah. Als jij een gezicht abstraheert, dan is het heel gauw, hè, dit, hè, je wenkbrauwen, neus. Klopt. Hè, dus dat zijn eigenlijk nog maar lijnen. Ja, klopt. En dan is dat dus ontstaan. Ik heb ook, dit is dan een foto van een performance met mijn zus. Want mijn broer leeft niet meer, maar hij was heel erg met muziek bezig. Mhm. En toen ik dus naar de kunstacademie ging de eerste keer, toen had ik heel gauw, toen was er dus daar konden we ons opgeven voor Studium Generale en dat was het thema theater. Nou, toen dacht ik van dit wil ik met mijn broer en zus doen. Mijn broer heeft muziek voor mij, wat ik wilde, heeft hij gerealiseerd. En met mijn zus samen, dus de performance. Maar wie is dan Mieke eigenlijk? Ja, goede vraag. Ja. Zeggen ze altijd, hè, dan moet je nog achterkomen. En dan denk ik van, wat ze ook altijd zeggen, hè, dan ben je nog steeds met een zoektocht bezig. Nou, ik denk dat ik aardig mezelf gevonden heb. Mhm. Dus wat dat betreft leer ik Mieke steeds beter kennen. Is het een zoektocht of het deels verwerken van dingen in je werk? Het vastleggen? Dat zeker ook. Daar ben je denk ik continu mee bezig. Hè? Wat in je leven gebeurt, dat je dat wil verbeelden. Ik denk wel dat tenminste als ik zo voor mezelf dan, dat ik wel steeds meer erachter kom, inderdaad wie je dan toch bent. Ja, dat vind ik ook wel mooi. Al zoekende komen allerlei soorten beelden natuurlijk op je pad, die je ook opgeslagen hebt, hè, in je onderbewustzijn. Maar ik zeg, als ik zo naar je wand kijk, zie ik daar ook maskers. Heeft dat nog een betekenis? Ja, dat is ook een mooie dat je dat zegt, want dat komt ook steeds in mijn werk voor. Ik heb vroeger ook heel veel maskers getekend. Niet zozeer dat het lijken dan maskers natuurlijk, het zijn gezichten. Ja, Misschien heeft dat er ook mee te maken van, wat zit er achter dat masker? Hè? ja, Dus dat als metafoor is ook een mooi beeld. ja. Je hebt over die 2 maskers, maar die zijn natuurlijk niet van mij, maar die heb ik wel gekocht. Mhm. Dat ik dus ook iets heb met geloken ogen. Want dat is ook een soort introvert, hè? Dat je dus, wat is daarachter? Ja, ik werk dus ook dus met teksten. Wat je ook hier, dat is dus die linksboven, dat was zo'n beetje het eerste wat ik schreef aan tekst. Wat dus heel erg toen met mijn moeder te maken had. En dat is mooi, mooi kind. Mooi, lief, kwetsbaar kind. Weet je dat? Ja, je weet. Het weten, vergeten. Het zien. Het zien, geloven. Dat beeld dat op mijn netvlies staat. Ach, dat beeld staat. Nu te zien, nu te zijn. Het zien, het zijn. Zijn te zien te zijn.
Ach, mijn kind, mijn bloed, mijn zijn. Zijn, mijn kind. Het kind. Kind mag zijn. Ach, hoe zal ik het zeggen? Het zeggen. Het te willen, het te kunnen. Het te doen. Het zeggen. Ach, wat zal ik zeggen? Het kind dat blij zijn hand uitsteekt. Vol overgave, vol levenslust. Vol vertrouwen. Toen. Toen was er. Toen. Heel mooi. Die 8 die kom ik overal tegen. Het intrigeert mij. Kun jij ons uitleggen wat dat betekent in jouw werk? Nou, dat is dus toen ook ontstaan. Als ik dan, want je komt het inderdaad overal zo tegen in mijn werk. Dus het is moeilijk om dingen te verwoorden, hè, hoe dan iets ontstaat. Ach, je gebruikt het, hè, alleen al ach. Daar kun je op zoveel manieren interpreteren. En je kan zeggen van ach, wat een mooi boek. Of wat een mooie film. Of ach, wat een lief kindje. Ja, alleen dat woordje ach, dat zit zoveel gevoel in. Maar dat is dus ach wat iedere keer, ja, want jij hebt het dus daar, maar ik zie er hier al één. En ja, zo dat... Daar heb ik het expliciet gezien. Ja. Omdat je ook in jouw tekst veel noemde. Ja. Je wilde iets over je werk gaan lezen. Ja, omdat we net hadden over dus dat ach, dat je misschien dan ook, maar dat gaat mij vooral dan om dit zinnetje. Een beeld, een sluier, een afdruk. Ach, hoe zal ik het zeggen? Het u te zeggen wat mijn drijfveren zijn. Mijn oorsprong, moeder een vondelinge, vader een bevlogen cellist en pianist. Eerste 8 kinderjaren in Indonesië, moeder en oma. Innerlijke groei, weemoed en melancholie. Verwondering over de wereld om mij heen. Het kind, ons mens zijn, met al zijn kwetsbaarheden. Ach, wat zal ik u zeggen? Bewogenheid die oproept om te worden verbeeld. Zielen roezelen, spelden prikken, het leven dat zich ontvouwt. Herinneringen, littekens, pixels. Het weer willen terughalen en terugvoelen. Laat intuïtief op zoek gaan naar dat beeld wat voor ogen staat of dan later middels het proces ontstaat. In de werken is er een voorkeur voor verstilde beelden met soms een heftige ondertoon. Benadering is conceptueel, multidisciplinair werkvlak. Thema's portretten in figuratieve en abstracte vorm in tekeningen en gemengde technieken op papier en doek of textiel. Fotografie, video en ruimtelijk, onder andere in textiel, hout, brons en keramiek, installaties en performances. Maar dan ging het dus vooral dus om die zin. In de werken is een voorkeur voor verstilde beelden met soms een heftige ondertoon. Het is bij mij toch, denk ik, en dat is ook in de teksten, er zit iets schurends. En dat schuren, dat is dus die heftige ondertoon. En dat kan dus ook in een beeldend werk zijn. Hè? Dat dus oproepen. Dat hoor ik dus wel vaak van beschouwers, hè, zoals naar mijn werk kijken. En zo'n wand, hè, achter jou, dat is ook volgens mij door jou geschilderd, of niet? Ja, nee, toen ik hier kwam, dat is gewoon dus een rauwe muur. Oh, oké. Die ik dan gewoon, dus de lelijke plekken noem ik maar even, heb ik dus behandeld. Oké. En dus ook wat kleur gegeven en dan ook een tekst. Omdat ik dus ook met teksten, en deze kwam ik dus tegen toen ik 3 maanden heb ik een uitwisseling van de kunstacademie met de academie in Bologna. Oh ja. Vond ik heel bijzonder. En toen kwam ik dus deze tekst tegen. Wat voor een tekst is het? Dit is in Italiaans. C'è un'opera d'arte non vive nel presente non vive. En in mijn, daar ga ik het eventjes een beetje, niet letterlijk vertalen, want dat is natuurlijk dan weer anders. Lastig, maar als dus een kunstwerk niet leeft, dan leeft het heden niet. Oké. Zo in die context. Dat vond ik prachtig. Ja, heel mooi. Inderdaad. Nou, ik moet eerlijk zeggen dat al die beelden hier in jouw huisatelier, mag ik dat zo noemen, ja, die leven. Want eerste indruk is het gewoon een bepaalde rust, een gevoel die je ervaart, wat niet in woorden uit te drukken is. Mooi gezegd, ja. Ja, dankjewel. Ja.